vreselijk druk. Daar werken 16 man, maar ome Henk die doet geen ruk. Oh, yeah, yeah. Ome Henk doet rustig aan. Ze gaat door je zootje, maar loopt het uit de hand. Dan belt die tante Toos en is die zo weer uit de brand. Oh, yeah, yeah. Tante Toos die is niet bang. Tante Toos die ome Henk als die beste. Als die beste. Als die beste. Tante Toos die ome Henk als die beste. Als die beste op kantoor. Tra-la-la, tra-la-la-la. Oh, wat gaat ze weer tekeer met die knoppen op en neer. Tra-la-la, tra-la-la-la. Ja, ze doet het telkens weer. Tante Toos is vingervlug, ja, ze doet het al zo lang. Ze hoeft niet eens te kijken, nee, daar ken je van op aan. Oh, oh, yeah, yeah. Tante Toos die gaat er gang. Als ome Henk naar het toilet moet, zegt hij even tegen haar. Ja, een momentje pauze, we komen echt wel klaar. Olé, olé, ome Henk gaat naar de play. Tante Toos hier op ome Henk als die beste. Als die beste. Als die beste. Tante Toos hier op ome Henk